organiseren elk jaar onze jaarlijkse bijeenkomst van het genootschap. En dat is traditioneel het moment waarop we onze deelnemers uitnodigen, genodigden, hooggeplaatsten, die het goed voor hebben met Aruba, die het goed voor hebben met Nederland en vooral ook het goed voor hebben met de band tussen de landen in het Koninkrijk. En onze jaarlijkse bijeenkomst stond in het teken van het herdenkingsjaar slavernijverleden. Natuurlijk omdat dat nu een urgent onderwerp is, een belangrijk onderwerp, maar ook omdat we het belangrijk vinden om vanuit het Arubaans perspectief eens even te kijken, ja, wat betekent dit onderwerp nou precies voor Aruba? En wat we belangrijk vonden, en ik ben ook blij dat dat is gelukt, is om dat onderwerp vanuit verschillende invalshoeken te belichten. Dus vanuit onderzoekers, Dr. Luc Alos van de Universiteit van Aruba was er, dus vanuit het onderzoeksperspectief, vanuit het perspectief van kunstenaars. We hadden spoken word, we hadden muziek, we hadden Ida Does als filmmaker, maar ik denk ook heel belangrijk dat er vertegenwoordiging was van Aruba. Dus minister Maduro heeft ook haar blik op dit thema laten horen. En direct ook een link gelegd met andere zaken die momenteel spelen tussen Nederland en Aruba. En we zijn ontzettend blij dat we de Koninkrijkspartners op deze manier een podium kunnen bieden om een begin te maken in een nieuwe gespreksinvalshoek. Dus een nieuwe manier van met elkaar praten. En dat een podium op het genootschap daar ook een rol in kan spelen. We waren erg vereerd met de aanwezigheid van de minister van Aruba. Onze aandacht gaat uit naar duurzame relaties in het Koninkrijk. En dat brede thema, daar kun je zeg maar, als paraplu-thema, daar kan je allemaal subthema's onder hangen. Ik denk dat slavernijverleden daar één van is, omdat dat juist aanleiding kan bieden tot een proces van gesprek, tot een proces van heling. Maar je zou natuurlijk ook kunnen denken aan andere belangrijke thema's zoals klimaat, energietransitie, onderwijs, bestaanszekerheid. Dat zijn allemaal belangwekkende thema's. Elke keer moeten we iets kiezen om de focus erin te houden. Maar in het komende jaar zullen we in ieder geval aandacht gaan besteden aan klimaat. En ook dan weer een podium bieden aan de verschillende stemmen uit het Koninkrijk. En in het bijzonder Aruba. Het genootschap telt 200 deelnemers. Dus wij bestaan uit een bestuur van ongeveer 8 bestuurders. We hebben 2 bestuursadviseurs. Dus de voormalige voorzitter Nico van Grieken en voormalig staatsraad Gilbert Wawoe. En samen met onze deelnemers, die bestaan uit privémensen, maar ook bedrijven, proberen wij om evenementen zoals die van vandaag te organiseren. En daar slagen we dankzij de steun van onze deelnemers in. En we hopen natuurlijk dat weer mensen zich bij ons voegen, zodat we door kunnen gaan met ik denk deze schone taak.